Goedenavond, zaterdag 9 december. Welkom bij Omroep Zeeland. Dit is het nieuws in Zeeland van deze zaterdag. Wie zijn de 482 eigenaren, oftewel rechthebbenden, van een graf op de begraafplaats van Scherpenisse? De gemeente Tholen wil het graag weten, want door verloren gegane archieven en door niet altijd even nauwkeurig bijgehouden administratie is dat niet altijd even duidelijk. En er zijn nog meer oorzaken waardoor de eigenaren niet in beeld zijn. Nu kan het natuurlijk zijn dat door het overlijden of door het verhuizen van de rechthebbende, dat daardoor niet meer bekend is wie uiteindelijk rechthebbend is. Reden voor de oproep is omdat de gemeente de begraafplaats op orde wil brengen en wil weten met wie ze contact op moeten nemen als er schade is aan een grafsteen. Dat wat je ziet in de praktijk is dat van heel veel oudere graven de stenen die worden steeds moeilijker te onderhouden. En uiteindelijk hebben de rechthebbenden zelf de plicht ook om die te onderhouden. En wanneer je niet meer weet van wie die is, dan is het heel moeilijk om daar het gesprek over aan te gaan. Als de rechthebbende zich meldt, heeft hij twee keuzes: de grafsteen laten staan en onderhouden, of er afstand van doen, zodat de gemeente de steen kan verwijderen. De graven zelf worden niet geruimd. Scherpenisse is de tweede begraafplaats die in kaart wordt gebracht. Hierna volgen alle andere begraafplaatsen op Tholen. De gemeente verwacht daar zo'n 4 tot 5 jaar mee bezig te zijn. Bij theaterproductiehuis Zeeland ging het vandaag om het geven van een tweede leven aan kleding. Er werden oude kostuums verkocht, maar er werd ook in de kelder hard gewerkt. 4 deelnemers maakten daar hun creatie voor een speciale modeshow. De initiatiefneemster noemt het Trash and Fashion. Trash and Fashion is het maken van iets nieuws uit iets wat niet bruikbaar meer is. En daarvoor werden kledingstukken uit deze berg tweedehands kleding gebruikt. Ik heb hier 2 blousen genomen en daarvan een rak gemaakt. Die kan je zo lekker in de midden samenknopen. En dan heb je een nieuwe rak meteen. De kleren worden hergebruikt om mensen bewust te maken van de hoeveelheid kledingstukken die wordt weggegooid. We consumeren ontzettend veel kleding, we gooien ontzettend veel kleding weg. Er wordt heel veel kleding gemaakt. Ja, dat komt allemaal op die afvalbergen terecht. Dus wat kunnen we daarmee doen om daar iets bruikbaars van te maken? Kerstliefhebbers opgelet. Vanaf vandaag zijn er bij dierenasiel Walcheren in Vlissingen een heleboel tweedehands kerstspulletjes te koop. Voor een prikkie. Allemaal gedoneerd naar een oproepje op Facebook. Ja, dat was zo'n succes. Mensen kwamen met auto's vol, kwamen ze hier naartoe. En het is overweldigend hoeveel we gehad hebben. Nou, je kunt dat zelf wel zien, hoeveel er staat. Er is dus meer dan genoeg om goedkoop de kerstcollectie aan te vullen en tegelijk het dierenasiel te steunen. Want de opbrengst wordt gebruikt om het gebouw te verduurzamen. Het is voor 100% voor dierasiel, voor de beestjes. Alleen indirect wordt het gebruikt straks voor de aanschaf van onder andere zonnepanelen en hybride ketels, warmteketels. Want dan we moeten toch aan die energietransitie geloven. En dat kost het asiel een hoop geld. Vandaar deze bomvolle, maar ook populaire kerstmarkt. Vorig jaar ben ik voor het eerst geweest en ik was gewoon helemaal onder de indruk. Natuurlijk het goede doel wat je steunt. En ik ben gewoon gek op kerstspulletjes en met name vogeltjes. En nu ben ik voor het 2e jaar en ik kijk er gewoon eigenlijk stiekem elk jaar naar uit. En ik ga deze week gewoon nog een keertje langskomen. Dus ja, ik vind het helemaal fantastisch. Zat u dan net ook al te wachten in de auto tot die open ging? Ja. De kerstmarkt is tot en met 16 december iedere middag van 1 tot 4 geopend. En Peter vult de lege plekken iedere ochtend op met nieuwe spullen. Dus mensen hoeven niet bang te zijn dat er niets meer is. Nee. Morgen staan er weer andere dingen tussen. En dan verrek, dat stond er gisteren niet. Een echte gure herfstdag in december vandaag, met alleen in de vroege uren nog meest droog weer, maar snel begon het te regenen en tot halverwege de middag regende het min of meer constant. De wind nam toe naar windkracht 4 tot 6 en aan zee naar windkracht 7 en draaide naar het zuidwesten. Dus wind en regen ook in Veren. Vannacht dan staat de wind voorop, want die draait naar het westen en wordt windkracht 6 tot 8. En vooral in de latere uren is er kans op zware windstoten. Tot 80 of 90 km per uur is mogelijk. Daarbij zijn er enkele buien en die zijn er morgenochtend ook nog, maar de wind neemt dan langzaam wat af. Morgenmiddag is er windkracht 3 tot 5 met af en toe wat zon. Later zijn er weer enkele buien. Maximum temperatuur morgen 9 à 10 graden. En na het weekend is het ook wisselvallig met soms een beetje zon, maar vooral af en toe buien. Woensdag gaat de wind draaien en gaat vooral de barometer omhoog
Vanaf donderdag is er waarschijnlijk een periode van een aantal dagen met zo goed als droog weer. Dat was het nieuws en ook het korte weerbericht voor vandaag. Graag tot zo bij Zeeland de Week, met daarin een overzicht van het nieuws van de afgelopen week in Zeeland.